PVV van Geert Wilders. Want het zijn gewone verenigingen, politieke partijen. En een vereniging bestaat minstens uit 2 tot 5 bestuursleden. Dat staat zwart op wit in de burgerverenigingsrecht. Staat het ook vermeld. Maar Geert Wilders is de enige lid, zelfstandig lid, en de statuten heb ik ook, van de vereniging, van de PVV. Dus met andere woorden, de Kamer van Koophandel is zelf in de mis gegaan. En daar wil ik dus een advocaat voor hebben, dat die gaat rechten tegen de Kamer van Koophandel. En als die gelijk krijgt van de rechter, dan kunnen we de kiesraad aanspreken. Dat hij dus helemaal, want de kiesraad kijkt alleen naar de rechten van de Kamer van Koophandel, naar die gegevens en verder ook niet. En dan hoort dus de partij zich terug te trekken.